dan zal je even welke hielen zit binnen. Dit binnen Yveske en Bibi. En wie ben ik? En dat is hier voor me. Dit is de stal en de vacht. En ik ben Rijn. Daar zijn de ponies. Wie is dit? Daar is Blomke. En dat is Sally. En dat is Tijen. Nee. Nee, dat. Daar is Juke. Daar is Mem. Daar gaat Mem naar buiten. Er zit wel wat strieën. Dit is correct klimmen. Hoi, dit vind ik leuk. Hoi. Daar binnen Mario, Peach en Spidey. Daar is Juke. Daar is de trekker. En Bibi. En er is Bibi. Daar is niet zo shiny. Daar is Puck. Daar ben ik Glendy en Daisy. Hoi. Daar binnen Tij en Hout. En daar is het strieën. Daar is Spidey, mooi mem. Ik dacht Spiderweb. Juki, de poepie. Hé Blomke. Hé Blomke. Kom. Kom maar. Hey. Kom. Hé Blomke. Hé Sally. Mooi wel even toch? Kom. Hé Blomke. Kom. Kom maar. Hey. Nog een keer. Hé Blomke. Kom. Hey. Blomke. Kom. Blomke. Kom. Hey, goed zo. Goed zo. Hey, Sally. Blomke.
Hey. Hey Sally. Hey Sally. Korallen. En Korallen, her baby, is kicking. Not now. Yoo-hoo. Hey Shiny. Oh. Hey. Skittle. Puck. Daisy. Spidey. En Dandy. Hey. Hallo. Spidey. Ja? Nou, dat scheelt wel een keer sportschool. Ja. Oh, doe weer snel. Tada. Blomke, Sally en Mathilde. Hallo, ik heb een keer de bochten bij je. Dus dat is ja waar. Hey Blomke. Oh. Heel met dat thee. Nee, het is de binnen. Kom je maar. Doe maar hier. Ja. Goed zo. Mooi. Sally gaat er altijd zo bij staan, hè? Ik Oh. heb een filmpje geweest, maar het is jammer dat ik niet zeg knuffelen, maar Sally er inderdaad ook bij. Oh, lekker. Ga je nog een tostjes? Nee, nou is het nog leuk. Nou is het nog schattig, hè, Blomke? Dat is het zo. Hi. Oh, Sally, ik zal lief, hè. Ik bloei je de hele dag zitten. Peach, Mario en Spidey.
Wat is er aan de hand? Rijntje is hier die. Is Rijntje jullie? Ja. En hoe oud is ze worden? Dat weet ik niet. 11. Zeg boven niet. Hé Rijntje. Maar de oren niet stik maar. Ja, zeker. Happy birthday. Maar steek het hele vestje, jongen. Maar daar mag je toch wat van. Maar dat weet je net zo niet. Happy birthday to you. In the lifetime of you. In the lifetime of you. Dat ik wel lekker vind. Wie? Blokken? Nou, dat denk ik nog net. Waarom nog net? Nou, die les alleen nog maar molken. Oh. Hij is boos. Dat kriebelt. Oh, Sally wordt boos dat ze een blomke zegt. Dan ben ik boos op Sally. Ah, nee.